Een beetje spannend, maar vooral heel leuk. De onkomst van Sinterklaas in Ljouwert. Grutte vraag voor zelfs, komt alles goed? En zullen Ljouwert berikken? Gelukkig binnen daar, krijgt naar Tolven de eerste pieten. Hallo! We zijn er weer hoor! Lange zoektocht voor Spanje. Maar wordt pieten vanzelfs leuk binnen. Giet het eens maar om hier, man. Sinterklaas is toch helemaal niet belangrijk? Nee, ja. Sinterklaas is daar. Die komt eraan. Is Sinterklaas al Sjoen? Ja, Ja, waar is Sinterklaas? Is hij dan? daar, verderop. En gelukkig, daar is hij dan. Hij heeft het helle, naar Ljouwert. Ja, zeker. Ja. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht. Misschien heeft u wel even tijd. En Wielster op oren plakt in Nederland neetverwaarderings en arrestaties binnen. Verrint het evenement in Ljouwert zonder problemen. Dan heeft u echt ons horen roepen naar Sinterklaas? Ik ben altijd heel blij dat ik in Friesland woon. Dat we daar gelukkig heel weinig last van hebben. Dat er geen gekke dingen gebeuren. Dat we ook een veilige intocht kunnen doen. Ja, en het is vervelend dat we daar wel over na moeten denken. En dat heeft puur te maken met de kleurdiscussie. Eigenlijk vragen mensen hier nog steeds om een traditionele intocht met een Zwarte Piet. Dat is ook wat ons. We hebben een aantal vloggers nu rondlopen. Eigenlijk ook terug horen van mensen aan de kant. Oh, we zijn blij dat dit gewoon Zwarte Pieten zijn en dat het niet anders is. Dus ja, en dat is de algehele tendens bij ons. De organisatie bloot haar kie naar de loer nu te minskip, maar dat is voor letter. Jood is het vooral wichtig delen te hebben. Daar is het zo mooi, de Vleense tuin.